Doel. Het dorp aan de Schelde, op een steenworp van de Antwerpse haven. Al decennia lang bedreigd in zijn bestaan en meermaals morsdood verklaard. Maar hoe zit dat nu met Doel? We gaan terug naar 1998. Doel moet weg voor het gigantische deurgangdok. Arbeidsplaatsen verzekerd, voor minstens 5000 mensen. Niet dat Doel in de weg ligt, maar opgeruimd staat netjes. Na veel protest kan Doel toch blijven. Rechtszaak na rechtszaak wordt gewonnen door de bewoners en geeft het dorp telkens weer recht op bestaan. Tot vandaag. Na 14 jaar is het deurgangdok een half lege vlakte die slechts op 16% van zijn capaciteit draait. Er werken geen 5000, maar 400 mensen. Minder dan het aantal bewoners dat men heeft verjaagd. Voorlopig kostenplaatje? 830 miljoen euro. En de overheid heeft nieuwe plannen met Doel. Doel moet deze keer weg voor het Saaftingedok. Het grootste getijdendok ter wereld. Nog groter dan het deurgangdok en goed voor jaarlijks meer dan 11 miljoen containers. Het gaat om de grootste havenuitbreiding in 40 jaar. We gaan er even vanuit dat alles volgens plan loopt. Dan krijgen we in de plaats van de huidige 8 miljoen containers per jaar 30 miljoen containers in de haven. Dat betekent dat er elke seconde 1 container uit de haven vertrekt. Dag en nacht, jaar in, jaar uit. Gaan we die allemaal over de Antwerpse ring sturen? Als er al containers naar het Saaftingedok komen. Want in de Europese havens bestaat er nu al een gigantische overcapaciteit van containerterminals. En wat met de nabijgelegen kerncentrale van Doel? Is dat geen probleem? Eigenlijk wel. En daarom is de door Europa verplichte veiligheidsperimeter eenvoudigweg geschrapt. We willen u graag vertellen hoeveel dit alles gaat kosten, maar we weten het niet. Sterker nog, zelfs de Vlaamse regering heeft geen flauw benul hoeveel dit megalomaan project kost. Inderdaad, na 15 jaar openlijk dromen van een megadok is er nog geen enkele kosten-baten-analyse publiek gemaakt. Geen enkele. Wat we u wel kunnen vertellen, is dat reeds honderden Doelenaars onder zware druk uit hun huizen verjaagd zijn. En de volgende jaren zullen er in de wijde omgeving rond Doel nog eens 300 mensen weg moeten. En dat voor een plan waarvan onze ministers zelf niet eens weten of het ooit uitgevoerd wordt. Het zou niet de eerste keer zijn dat de Vlaamse regering een blunder maakt op de Antwerpse linkeroever. Het Kieldrechtdok werd gepland, maar nooit aangelegd. Het Verrebroekdok werd nooit afgewerkt. Het Doeldok werd gebouwd, maar nooit gebruikt. En wordt nu weer gedempt met slib uit het deurgangdok. 320 miljoen euro om het te graven, 58 miljoen euro om het weer dicht te gooien. Leren we dan echt nooit uit onze fouten? Het grootste getijdendok ter wereld, waar niemand van weet hoeveel het kost en of het ooit zal werken. En daar moeten 1500 hectare eeuwenoude polders, erfgoed en hele dorpen voor verdwijnen. Een gebied van 3000 voetbalvelden, zo groot als de stad Antwerpen, want het gaat al lang niet meer om Doel alleen. 6 andere gehuchten moeten ook weg. 400 woningen worden gesloopt en honderden mensen worden uit hun huis gezet, met uw geld. Het grootste financiële gokspel van de Antwerpse haven staat op het punt om uitgevoerd te worden. Een gokspel met als inzet hele gemeenschappen, kostbare natuur, onze veiligheid en miljarden euro's. We moeten er alles aan doen om deze waanzin te stoppen. U kan ons helpen.